Wat hebben bomen met roeien te maken? Vandaag loop ik mee met de Abelenrace. En als het zo licht is als het tillen van deze boot, ja, dan kan ik het ook wel. Maar leeft dat roeien ook echt in Zeeland? De deelnemers aan de Abelenrace varen van Veren naar Middelburg. De route is 5,5 kilometer lang. En voor de jonge deelnemers is er een korte route. De Abelenrace is vernoemd naar deze abeel. De populieren die langs de route staan en met hun ogen je zouden volgen. Uitschuiven. 1, 2, 1. Komt En altijd dan die draaien, Gijs opzij. En draai meteen aan de door. kant! Je moet er al schreeuwen. De presentatrice gaat ook mee. Je moet toch schreeuwen. Spanten voor de buiten. Oogzakjes open. Oké, voetje voelen. Gezicht inzetten. Oké, boven de hoofd gelijk. Zo heb ik het idee dat roeien echt een studentensport is. En ik geloof dat ik hier wat jeugd te pakken heb. Hoi heren, zijn jullie klaar voor? Ja hoor, ja. Tegen wie gaan jullie? Tegen Scaldis. Hoe oud zijn jullie? 16. En jij? 14. En jullie roeien mee omdat... Voor de lol eigenlijk. Ja? En om te winnen natuurlijk. En is het populair in jullie klas of bij jullie op school? Nee. Hoe kan dat? Ik heb geen idee. Nee. Ja, ik vind het een hele leuke sport, maar iedereen is meer van de voetbal. Maar dat komt vooral door imago. Het is een beetje een oude mensensport. Tenminste bij onze vereniging vooral. Ja, hoeveel mensen hebben jullie in de vereniging? Qua jeugd dan? Qua jeugd, 4 is dat goed? Oké, 5. 5 mensen? 5 mensen. Quiero decirte que te quiero y confesarte lo que siento. Ya me cansé de ser tu amiga con derechos sin izquierdos. Yo te quiero completo. Wat ik nou niet begrijp, 2 studentenploegen, maar ik heb echt volgens mij veel meer boten gezien. Ik ga het dus vragen aan de voorzitter van RV Honten, Bart Lely. Hoeveel ploegen doen er vandaag mee? Meer dan 40. Ik meen 42, 43. Ja, Zeeland is niet echt een studentenprovincie, maar toch zijn ze er. En studenten roeien in Zeeland, maar het zijn vooral ook andere mensen die roeien. We hebben jeugdleden, studentenleden, jonge, oude, groenteboeren, slagers, tandartsen, gemeenteraadsleden, van alles wat. Ja, het is natuurlijk wel zo, voordat je een oordeel kan vellen over het roeien, moet je het zelf een keertje doen. En dat gaat nu gebeuren. Volgens mij vind ik het vooral heel spannend. En daar heb ik er nog niet heel veel zin in met dit weer, maar goed. Kijken. Ja. Stuurboord rechts. Ja. Andersom, kun je die niet... Oh, oké. Dus ik moet hier met mijn billen op zitten. En dan kun je... Mag ik nu? Zo, ja, doe maar, kom maar. Oh, god jongens. Doe maar. Ja, zo, want je bent lenig, dus dat gaat makkelijk. Oké, dan zal ik... kun je heel even je benen strekken? Hou je riemen nooit loslaten. Dat is je stabiliteit. Nu mag je je handen wel. En op het moment dat je dan natuurlijk naar voren rijdt, dan plaats je... Boot nummer 3. Veteranenroeiers. Y darte muchos picos. Pero lo quiero hacer sin miedo porque yo siento que puedo pedirte de lo que tengo. Tengo mucho amor por darte. Wat ik me afvraag, je hebt in Rotterdam geroeid. Wat heeft Zeeland wat Rotterdam dan niet heeft? En hier is het meer
voor wat oudere mensen, burgers noemen we dat, die gewoon op zondagochtend lekker willen roeien. Een beetje de 50 fitters noemen wij het ook wel. Ja. Stel je voor je wil profroeier worden, je bent nu jong en je ziet dit en je denkt ik wil profroeier worden. Is Zeeland dan een goede provincie om te beginnen? Nee. Nou, wel om te leren roeien misschien, maar echt om door te gaan in het wedstrijdroeien, nee. Het roeien leeft in Zeeland natuurlijk. We hebben roeiverenigingen in Terneuzen, in Goes en in Middelburg. Er zijn 3 grote steden en daar kan je roeien. Ja, en dan vergelijk ik het even met Zuid-Holland. Die hebben 19 roeiverenigingen. Waarom heeft de Zeeland er dan maar 3? Er wonen minder mensen. Ja, ik heb gewoon gestudeerd aan de HZ en woon ook in Middelburg. Maar ik ben wel overgegaan naar een andere vereniging, omdat qua niveau ik hier gewoon uitgroeide. Dat is gewoon heel eerlijk. Zeeland heeft fantastische wateren, sterker nog. Juist omdat het brak water is en het niet vast vriest, zijn er heel veel ploegen die hier wintertraining hebben. Dit op zich, als ik iets had gekund, had ik nu kunnen... Duw je riemen, Ja? maar helemaal in de dom. Oh, fuck. Ja. Ik moet natuurlijk ook die armen bewegen. Ja, wat is het? Oh, wacht even, niet zo snel. Esther, wat doe je? I'll be back before you know. I'll be back before you know. Doe maar even niks, leg die bladen met klop op het water. Ja, gewoon zo. Wat? Gaat hier? Ja! Ah, kijk nou jongens. Kunnen we ons nog inschrijven? We gaan nog verder! Nou, tot over een paar uur hè.